Oké, we hebben het nu net teruggekeken, het vorige filmpje. Ik heb gewoond. En ja, blijkbaar heeft dat je gewoond. En ik ben er net achter gekomen dat als ik dit doe met mijn record, dat het dan super lauw uitziet op een film. Dat komt omdat het lijkt alsof je iets echt cools doet, namelijk zo en dan zo draaien. Dan, ja, wel. Dat kan ik ook niet. Maar welke tennisspeler? Er was één tennisspeler, die kon het echt goed. Die deed de hele tijd, zag echt cool uit. Ah! Niet relevant. Mag ik zijn? Jij bent... My time to shine. Huh? Nee, ik heb nu drie. Drie? We hebben allebei steeds de voorhand gewonnen. Oh. Toevallig. Dan moet je tegenover mij. En kijk, als je daar gaat staan, dan krijg je die bal in mijn gezicht. Dus ga... je moet tegenover mij staan. Wacht. Mijn vader. Even inspelen. Altijd zo. Mijn vader niet, hè? We waren aan het inspelen. Inderdaad. Je moet altijd opwarmen, anders kan je hele ernstige verwondingen oplopen. Daarom. Zoals dat. Ga nu even niet in de weg staan. Oh. Ja, staan. En stop. Nee! Ja. Oké, dus ik heb nu... Backhand. Oké. Tadaa. Tadaa. Onder is ook wat zonder. Ja. Ik weet zelf niet wat het is. Nee, stop. Stop, je blijft veel te snel naar boven. Bal, je bent van mij. Gehoorzaam mij. Ja! Gefeliciteerd. Volgens mij is dit meer een experiment om te kijken hoeveel superieur de voorhand is tegenover de backhand. We hebben het op film, dus als we echt, echt super, echt niks te doen hebben, gaan we dat doen. Dat noemen we dan een psychologisch experiment. Oh. Matrix style. Stop. Veel te ver, stop. YouTube. Got it. Backhand. Maar ik heb dat voor. Ja. Gisteren al. Zwak excuus. Zijn excuus. De stelling. Nou, ik geloof het niet. Daarom noem ik het een excuus. Ja, hey, die was best wel mooi. Nee, niet echt. Nee, maar dat hele weer. Ja. Oh, die ready, die was prachtig. Nee! Daar zit hij. Ahem. Oké dan. Uiteindelijk hoor ik me vroeg. Dat had ik net ook al hoor. Weet je, voor de tweede keer eindelijk hoor ik me vroeg. Oh, nee! Oeh, nice. Nee! Ik weet niet wat dat was, maar... Ik zit hier. Excuses. Voor mij. Ja, nou, ik vertel ook niet. Oh ja, maar wacht, jij gelukkig niet. Huh? Of was jij dat niet? Ik weet nee, dat was niet waar je het over hebt. Dat was een badminton. Okay. Nog eens aan de deur kloppen, hij is nu aan de kant. En dat was het. Nou, leuk verhaal.
Kelly aan het begin, die was echt heel goed. Maar waarom? Weet ik niet. Ik weet al dat het nog steeds slechter gaat, maar ik weet niet of die ene zo mooi was. Wow! Gaat ie? Ja, die kwam tegen mijn hoofd, alleen... Ja, het zal er vast wel grappig uit in de camp. Ga ik nu even kijken, maar hij kwam... Nee, niet nu, straks. Hij scheurde er zeg maar overheen als het ware. Oké. Maar hij kwam niet tegen mijn hoofd aan. Oké, goed. Zitten we weer in het midden? Ja joh. Dat zijn we ondertussen wel gewend. Dat zijn experts. Oh man. Okay. Ik ook ja, maar we vechten dit uit. We gaan door het bittere. Het bittere eind. Dat paal kapot. Oh nee, is het alweer. Nee, dat meen je niet. Je gaat niet winnen. Ik ga met voorhand echt niet verliezen hoor. Zeg alleen dat je niet moet winnen, dat je hem mag verliezen. Battle of the century. Ends now. Oh, één treetje nog. Auw! Oh, gaat het? Ja. Die van het gewoon dartsbal. Inderdaad. Oh, ik heb je intrekje lager verwacht. Oh. Echt bijna. Nee. Yes. Ja, hij is er. 4-4. Nu komt het op de baan. Ik ben met voorhand. Nee, dat, niks ervan. Oké, is goed, ja. Ik ben ouder, ik speel meer tennis. Als je deze wint, heb je gewonnen. We zijn deze wint, heb jij gewonnen. Ja, dat is gewoon. Ouder, speel tennis. Nou, dat is niet helemaal eerlijk, want jij hebt nu voorhand, dus jij hebt voordeel. Ja, maar nu is ski. Ja, maar zeg maar, omdat jij begon met voorhand. Maar maakt niet uit, want ik zeg al, ik zou eigenlijk moeten winnen. Dus jij hebt voorhand, dus is mijn punt. Oh, we zijn er slim. Ja, chill. Ja, inspelen hè. We zijn slim. Ja, natuurlijk. We zaten aan het inspelen. Dat is belangrijk. Hey. Anders krijg je allemaal verwondingen. Waarom? Ja, toch. Nee. Oh, ja. Dat. Ah, oh, wat een mooie sjaal. Beter dan die prinsessendeken die je net bij me ontdekt. Oh, check even mijn Facebook. Is een hele leuke foto van het. Nou, straks zou ik leuke foto's erop zetten van mijn verjaardag. Lekker ben. Ja, als het leuker is, is het subjectief.
van Rianne mocht ik de ene foto eigenlijk niet eens op Facebook zetten, omdat ze daar een prinsessen gordijn op de achtergrond heeft. En nu heb jij een foto van mij op Facebook gezet met een prinsessen deken om mijn nek heen. Dat is even schattig. Ja, maar voor mij is het toch erger, denk ik. Nou ja. Erger. Hangt af wat je erg vindt natuurlijk. Maar. Ja, daarom. Oké. Er staat de bal steeds omlaag, dan heb ik geen keus. Ja, goed. Nee, niks erop. Ik zeg helemaal niks. Gewonnen. Ja. Gefeliciteerd. Dank je. Ik heb gewonnen. Ik ben moe. Ik ook. Oké. Okay. Nou, bedankt voor het kijken. Ik weet niet waar naar dit gaat, YouTube of Facebook. Waarschijnlijk komt dit op YouTube, helaas. Ja. Want dat is minder. Ja. Check mijn Facebook, ik heet Jeroen Meijer. Er staat een hele leuke foto van de channel. Volg me op Twitter, Jeroen-Meijer98. YouTube, Jeroen Meijer. Ja, dat is een keer ook heet. En dat is Etienne, hij heeft niks. Klaas Vaak. Niet? Nee, dacht dat je zo heet. Wat? Ik heet Klaas Vaak. Oh. Huh? Nee, ik heb een vriend en die heet Jan-Kees Klaas Rotelekker. Oh, ik kan je door de man met hem, oké. Okay. Ja. Oh, hij moet je ook volgen. Hij is Jan-Kees Klaas B. Jan-Kees Klaas Boterwetter. Het is net zoiets als Ali B, maar dan met Jan-Kees Klaas in plaats van Ali. Ja. Dus dan weet je dat. Too much information. Weet je wat too much information is? Nou.